Kom, mleilen ik je zijn geslam. In hij laat je met stem door blij. In hij laat je vie. Halleluja. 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 Nam laban skilsarang. Nam laban skilsarang kwa vindwa. Laban skilsarang. Hakie. Can we do anything to check out? Give me up on the stage. But when power you know. Can I get a par? Come back a yap. Come put up now. Come on here. Can you pound up baro? Can you now? Come on. Thank you, Jing Sha. Joe Jesus Christ. Thank you, Jing Joe. But thank you, thank you, thank you. Oh, play with your ego and the ego crowd. Hallelujah. Ik heb een paar counselor, ik heb volunteer, ik heb een andere poe, ik heb een ram, ik heb dua, ik heb een ramba, ik heb samen dua, nou, niet op dua, met team de blauw laat trainen pa, dua, dat het tot dua, night and kai. Nice superior. Jesus la Jesus la lot. Jesus la Jesus la Padu puta. I get a man. Night kai again. Night pergat je nu no. Night no. Let je puta. Ik kan Sing it.